Wat spelen ze daar? Voor major Paul had ons gemeld Jacco van Sint Sebastiaan Schimmert. We zijn van Bondsschuttersfeest Heerlerheide. Als concertwerk zullen we koning spelen, als marcherend werk zullen we march en cabby spelen. Bij de tenorconcerten zal niet gespeeld worden en de partij van de bekjes zal bij het marcherend werk march en cabby gespeeld worden. Klank nader ons. Hoe lang? Welkom namens mijn rechter. De noordtrom is niet aanwezig. De noordtrom is niet aanwezig. Wat spelen ze? Nee, dat is ja, dat gaat niks meer. Onmaak. Was dat even eigenlijk? Bonjour.